Mevrouw Cecilia, ik weet, u bent zeer bezorgd. U had het wel 3 keer toegegeven en ook aangegeven. Wilt u ons eventjes die bezorgdheid met ons delen? We zijn hier bijeen bij de bijeenkomst van de heer Helmin Wils. Ja, nou, mijn bezorgdheid zijn onze oudere Antillianen die hier in Nederland wonen op dit moment en die terug willen keren naar Curaçao. En dat er geen mogelijkheden zijn daar om te huisvesten, met name de 55-plus woningen, omdat er geen woning voor hun geschikt is. En ze zijn eigenlijk verankerd hier. En ja, dat is wel jammer. En jullie hebben net gehoord de problematiek. Er zitten 8000 mensen op Antillen die hebben geen huisvesting. En dan denk je van de jongeren, last dan onze ouderen. Daar wil ik echt dat de regering iets aan doet voor onze oudere mensen, Antillianen die hier wonen, om terug te gaan. In de tussentijd ben ik zelf bezig om een kleinschalig woonproject te realiseren voor onze oudere Antillianen hier in Nederland, zodat ze zich thuis kunnen voelen in het tweede thuisland. Want dat is heel belangrijk. Ik ben zelf bestuurslid van Stichting Zorgcon, Cuido pa Anciano. Ik ben initiatiefnemer. Wat ik aan het doen ben ook hier in Nederland is voor onze ouderen ook de weg te wijzen. De weg wijzen in die zin van dat ze informatie kunnen verkrijgen, zodat ze weten bij welke instanties ze kunnen gaan. Dus mensen die verkeren in problemen hier in Nederland wat betreft financiële problemen, maar ook omdat ze ook de wegen niet weten. Dus met de inloopproject die ik heb gerealiseerd vanaf 8 december, we zitten nu bijna ruim 4 maanden, is het zodat wij de mensen empowerment training geven, zodat ze zichzelf kunnen redden. En dat wordt heel goed bezocht. Mensen krijgen Nederlandse taallessen in de vorm van algemene ontwikkeling, inburgering, cursus en ook computerlessen. En dat is de bijdrage eigenlijk wat de stichting doet voor onze oudere mensen hier in Nederland. Oké, dank u mevrouw. En hoe denkt u over de financiering ervan? Nou, ik wil graag steun hebben van de deelgemeente, dat we subsidiegeld kunnen krijgen. Ik moet zeggen dat ik tot vorig jaar zelf alles heb gefinancierd. Het heeft heel veel geld gekost. Dankzij een aantal fondsen, die mag ik wel benoemen, dat is Fonds Volkracht, Machtenhuis en Laurens Fonds, het Skentfonds, die hebben ons bijgedragen om onze mensen eigenlijk, laten we zeggen, dat ze kunnen helpen om te participeren. En met de Nederlandse taallessen ook, maar ook de activiteiten die we daar ontplooien met onze mensen. We moeten niet vergeten dat onze mensen, die hebben geen arbeidsverleden hier in Nederland opgebouwd, waardoor zij laag inkomen genieten. En ook dat klein pensioen die ze krijgen van Curaçao is ook weer niet toereikend, omdat het wordt ingekort. Met name de 13e maand, dat wordt ook gelijk ingehouden, waardoor de mensen niet eens een leuke vakantie kunnen organiseren. Je ziet dat sommige mensen leven eigenlijk onder de armoedegrens, met name onze ouderen. Wat je ziet, iemand bijvoorbeeld, een geval die ik nu heb bij mij, €35 in de maand houdt ze over. En ze heeft voedselbank, gelukkig maar. Maar dat zijn van de erbarmelijke situatie die wij hier meemaken met onze ouderen. En dat is mijn zorgen eigenlijk. En daar zet ik mij in om juist onze ouderen hier te helpen in Nederland.